Wat moet er in je EHBO-koffer zitten voor de honden? In ieder geval een thermometer. Thermometer, dat is zo belangrijk. Die natte neus, vergeet het. Die koude oren, vergeet het. Thermometer, temperaturen, dat is belangrijk. Doe dat eens een keer voordat de hond ziek is. Laat hem eens eraan wennen dat er wat achter in die kont gaat. Gewoon van achterin, aan, heel snel klaar. Een van de meest voorkomende bloedingen die belangrijk is om even te verbinden, dat is een kopverband. Want oren, ze wordt ingebeten, zelfs bij hele kleine wondjes kan dat al vreselijk bloeden. Dus het is belangrijk om dan even een kopverband aan te leggen. Dat kan heel mooi met een verband, uit de verbandtrommel. Maar ja, precies, je kunt het ook doen met een handdoek. Maak dus in de handdoek even een gat waar het oor doorheen kan. Vervolgens heb je natuurlijk even wat sliertjes nodig om dat aan elkaar te knopen. Ja. Zorg dat zijn oogjes een klein beetje vrij zijn. Ik kan me voorstellen dat een hond die thuis is dat niet zo heel erg leuk vindt. Maar meestal laten ze dit toch vrij makkelijk toe, hoor. Ik beloof niet dat het nou uren blijft zitten. Maar het is voldoende in ieder geval vergelijk het met dat je een pleister op je vinger doet. De cursus die we organiseren voor de dieren-EHBO samen met de dierenbescherming is niet alleen de theorie, maar we hebben ook een aantal praktijklessen. Gaan we allemaal oefenen. We hebben gelukkig niet alleen deze hond, maar je mag je eigen hond meenemen. Er zijn meer proefhonden. En natuurlijk thuis oefenen. Jordi doet dit natuurlijk ook al jaren. Hij is helemaal gewend om EHBO-hond te zijn. Maar hij weet ook, als ik klaar ben, dan krijg ik een koekje. Ja, oh, lekker hè. Goed zo. Het chippen, waarom is het chippen zo belangrijk? Nou, het chippen dat is een klein dingetje wat onderhuids gaat. Heeft de hond en de kat helemaal geen last van. Maar er zit verder alleen maar een nummer, een uniek nummer. Die chip hoort bij die kat en dat unieke nummer. Niet alleen het chip is dus belangrijk, maar moet ook geregistreerd worden. Ik ben er heilig van overtuigd dat er heel veel katten in het asiel zitten die een baas hebben. Die of gevonden worden langs de kant van de weg. De eigenaar denkt, ach, die zal wel een ander huis gevonden hebben. Of die zal aangereden zijn, of die zal wel weg zijn. Dus mijn raad, alle katten chippen, registreren en gaan op zoek naar je kat als je hem kwijt bent.